Assalamualaikum hürmetli qarindoshlar. Bu yenimda tug'an qizi. Tuna'nın kızı. Bizniki ikkinchi kamir yana parlamentniki a'zosi, shundaqla Denk partiyaniki boshlig'i. Bu hozir parlamentdan chiqdi. Uyg'urlarniki hozirgi navbatlik ahvoli, duch kelgan ahvolini bu qisqacha qo'llanishni anglatadi. Şimdi öncelikle herkese saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Şimdi biz Batı dünyasındaki... Hollandaca mı yapalım? Tamam, laten we het in het Nederlands doen, geen enkel probleem. Wij als Denk zetten ons in de Tweede Kamer in om de blinde vlekken van de westerse wereld aan de orde te stellen. En een van de grootste onrechtvaardigheden die op dit moment plaatsvindt in de wereld is de situatie van de Oeigoeren in Oost-Turkestan. En wanneer, u ziet het ook op de landkaart, ik hoef het de kijkers ook niet te vertellen. Wij hebben in de Tweede Kamer aandacht gevraagd aan de hand van schriftelijke vragen voor het verbieden van Korans door de Chinese overheid. Het schenden van talloze mensenrechten. Op dit moment zijn er onder het mom van zogenaamde broederschap, partnerschapprojecten worden mensen in concentratiekampen gestopt en heropgevoed naar de Chinese standaard. Het assimileren van groepen mensen is een misdaad tegen de menselijkheid, ook opgenomen in het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens. En wij zullen in de Tweede Kamer ons met alle mogelijke middelen proberen in te zetten om Nederland voorloper te laten zijn, waar het gaat om het aan de kaak stellen van de rechten van Oeigoeren in Oost-Turkestan. Wij hebben daarvoor moties ingediend, we hebben daar schriftelijke vragen over ingediend. En een van de belangrijkste successen die wij hebben gehaald is dat Nederland als lid van de Veiligheidsraad op dit moment, van de Verenigde Naties, is dat ze de situatie aan de kaak stellen in de VN-veiligheidsraad. Elke stap helpt. Iedereen, elk individu, elke organisatie moet doen wat in zijn machten ligt. Ik als politicus kan bepaalde dingen, bepaalde zaken aankaarten waardoor andere mensen er ook voor hebben. En u kunt erop rekenen dat wij dat als Denk zullen blijven doen hier in de Tweede Kamer in het Nederlands parlement. Dankjewel. Oké, wat denkt u over mijn ouders? Niet alleen mijn ouders. Ja. Die mensen als in het buitenland woont, geen meer contact, hun ouders, broers of de familieleden. Ik ben daar heel goed van op de hoogte. Het is natuurlijk onaanvaardbaar dat wanneer iemand uit de streek waar u vandaan komt, uit het land waar u vandaan komt, als u contact opneemt, dat uw familieleden daar worden bedreigd, daar worden geïntimideerd en daar in kampen worden gestopt of in gevangenissen worden gestopt in China. Kijk, wij hebben hier in de Tweede Kamer, maar ook in de westerse wereld, onze mond vol over mensenrechten. Nou, dit soort zaken gaan over de essentie waar Nederland voor zou moeten staan. We bevinden ons op dit moment in Den Haag, de stad van het internationaal recht en vrede. Ja. Nou, daarom is het ook heel symbolisch belangrijk dat die verandering en die zaken aan de orde worden gesteld hier op deze plek. En ik vind het geweldig dat jullie voor het parlement staan, voor de Tweede Kamer staan, want alle Kamerleden komen zo binnen en gaan zo naar buiten. Ik heb vanochtend meer dan 100 die folder uitgedeeld aan de mensen. Soms Kamerleden met mij een foto gemaakt, ook een videofoto gemaakt. Zij ook ondersteunt mij. Jij hebt deze goed gedaan. Kun je in de verzoek indienen voor onze buitenlandse zaak. Binnen 6 weken je krijgt een antwoord. Zeker. Waar is jouw ouders? In de gevangenis, op dood of concentratiekamp? Zo is het helemaal. Klopt. Mijn verzoek ingediend. Ik roep alle Oeigoeren die eigen naam van hun ouders, de verzoek indienen de buitenlandse zaak. Ja, nou kijk, het is verstandig om dat dan niet individueel te doen, maar echt in de vorm van een petitie. Ja. En daarvoor heb ik ook contact gehad met de organisaties die zich inzetten voor dezelfde zaak. Ja. Het is belangrijk om zeg maar massa te organiseren. Als jij in je eentje een handtekening gaat brengen of een brief gaat schrijven, heeft dat veel minder impact dan wanneer je dat grootschalig gaat doen. Ja. Daarom is het belangrijk dat je je hier laat zien. Het is ook belangrijk dat je de mensen die hiermee te maken hebben gaat optrommelen en gezamenlijk een statement gaat maken over zoveel honderden, duizenden, tienduizenden, honderdduizenden mensen hebben hiermee te maken. Oké, dankjewel. Ja, zet hem op. Selamlar. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sizler sağ olun. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Teşekkürler. Hadi hayırlı günler. Ayrılmayın. Nederland düşürür falan de. Hazır biz kurashganimiz. Nederland çözüşün, Nederlandça TikTok'la ayrılın. Ik protest voor de Tweede Kamer vanaf gisteren de ochtend tot morgen de avond.
Ik protest in naam van alle Oeigoeren in Nederland. Ik verzoek ingediend mijn ouders om de Nederlandse regering te helpen. Zij zijn in de gevangenis, concentratiekamp of in de gevangenis. Ik roep alle Oeigoeren bij gezamenlijk of persoonlijk eigen verzoek indien naar buitenlandse zaken. Binnen 6 weken krijgen duidelijk antwoord. Op dit moment is er vakantietijd, daarom iets misschien langer tijd nodig. Oké. Dostlar, dünyanın hem yer Uygurlardan işte yalğız kişilik adam çıkıp yüzde devletin parlament binasının aldıda veya ki halk meydanlarında ya ki adam yığıldığı yerler degende yalğız kişilik tutuyor bunu turup işte teşkilat tarihleri takası izcilik davamlaştırsa bunun ünümü kırıldı. Ben şu an izcilik kılmayan yüzem çıktı 3 ay davamlaştırmayan o izcil. Onu deyin ki yani ahvalım qarab yana davamlaştırmayan. Lekin uzun davamlaştırışını plan aldım bu kadimde hem de. Hem cihatını tayyorlash. Her yerden qarindoshlar qo'lidan kirishcha hem o'zining ota-onasininki boy yo'qligini aniqlash uchun men shunga o'xshash nimalarni yasab mana mana qo'liq ko'tarib adam to'plashgan yerga ham yerga berish orqali o'zining ota-onasini izdirkini qilsa ana parlamentga bir narsani yo'llasa tashqi ishlar ministrligidan shularni izdirkini ola oladi ekan. Men tavsiya qilaman. Allah razı olsun.